Dit is Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van MIC en PIW Groep. Ik ben Ruud Kleinen en vandaag praat ik met... Sven Balk, directeur Jens. En met? Raymond Clement, bestuurder bij de MIC en PIW Groep. Ik heb een directeur en een bestuurder aan tafel. Dat betekent meestal dat er wordt samengewerkt. Ramon. Ja, zeker. En dat verschil is er niet tussen bestuurders en directeuren. Dat heeft met eindverantwoordelijkheid te maken. Die hebben wij samen. Ja. Nee, ja, er gaat samengewerkt worden op het gebied van maatschappelijke diensttijd. We hebben Jens aan tafel. Ja. Wat doen Kort jullie uitleggen precies? wat Jens graag. is. Jens is een coöperatie met 6 zorg- en welzijnsinstellingen die de basisambulante jeugdhulp in Heerlen, Voerendaal en Landgraaf uitvoeren. Hele mond vol. Maar uiteindelijk gaat het erom dat we zorg leveren voor jongeren die in de jeugdwet zitten, maar ook wel gekoppeld aan het welzijnswerk, zoals we dat in Heerlen, Voerendaal en Landgraaf kennen. Ja. Maatschappelijke diensttijd in Zuid-Limburg. Ramon, ik hoor hier bijna het CDA. Eind jaren 80, begin jaren 90. Ik had het kunnen uitrekenen. Ja, toch? Dat hadden we kunnen bedenken. Nou, daar heeft het weinig mee te maken. Ja. Daar zit geen weinig hoeksteen in. Nee, kijk, de gedachte hierachter is om jongeren niet alleen vroegtijdiger in contact te brengen met allerlei verschillende soorten beroepen, organisaties, verenigingen, noem maar op, in het kader van oriëntatie, maar ook in het kader van ontwikkeling. Er zit zo ongelooflijk veel kracht en ontwikkeling in de regio, in bedrijven, die moeten we combineren met onze jonge mensen. Dat maakt men beter om te kiezen, dat is makkelijker kiezen. Je krijgt door je oriëntatie, maar je krijgt ook ontwikkeling mee. Nou, dat moeten we dichter bij elkaar brengen, dat gaan we samen doen. Ja, dat is natuurlijk, en zeker in jouw regio, een heel land te winnen, zou ik zeggen, Sven. Ja, absoluut. We zitten natuurlijk in een regio waar het niet allemaal eenvoudig is, waar het goed is om jeugdigen te laten ontwikkelen, kansen te geven. En die maatschappelijke diensttijd, die speelt daar zeker een rol in. En in onze regio is dat meer dan welkom, denk ik. Even naar de komende periode, kort. Wat moet er nog gebeuren en wat gaan we merken? We hebben bedrijven nodig. Bedrijven, jongeren en connecties. Dat is het belangrijkste. En de gedachte hierachter is, en ik zal het kort doen, beloof ik je. De gedachte is, de regio heeft jongeren. De regio heeft bedrijven. Dus het gaat er niet om dat we als individuele instellingen allemaal in onze eigen terp kleine dingetjes blijven doen. Nee, we pakken heel Zuid-Limburg. Traject, Jens en MIC-PW samen voor jongeren met bedrijven. Wat hebben we nodig? Bedrijven en jongeren die hier een kans in zien. Ja, dus bedrijven die kunnen een handje hulp krijgen en daar wordt ook een handje hulp aan gevraagd. En zo kom je samen verder. Ja, dat is inderdaad een wederkerigheid. Ja. In die zin van, wij hebben bedrijven nodig om dat iets aan jongeren te kunnen bieden. Maar bedrijven gaan daar op termijn ook hun vruchten van plukken. Dus op die manier werkt het aan twee kanten. Ja, als al die schouders eronder gaan, dan moet dit wel bijna een succes worden. Jullie geloven erin. Geen twijfel. Geen twijfel over mogelijk. Dat is een heel logische conclusie uit het verhaal. Oké. Zullen we de dames erbij halen om wat dieper op het verhaal in te gaan? Ik ben heel goed. Goed plan. Sven Balk en Ramon Clement, dankjewel voor dit moment. En veel succes. Dankjewel. Dank je. Jo. Inmiddels aangeschoven Nicky Linskus van de MIC en PIW Groep en Anke Pieler van Jens. Anke, wat doe je precies? Ik ben transformatiemanager bij Jens. Dat moet je even uitleggen. Ja, klinkt ingewikkeld, hè? Ja. Nou, dat is eigenlijk best eenvoudig wat ik doe. En dat is binnen Jens kijken hoe we de jeugdhulp anders kunnen vormgeven. En dat anders is vooral zo dichtbij mogelijk georganiseerd bij kinderen en jeugdigen in de buurt, in samenwerking met onderwijs, verenigingen. Dus eigenlijk ben ik de hele dag aan het normaliseren. Normaliseren, maar Ja. ik begrijp dat daar best een behoorlijke verandering nodig is. Jouw functie is er en jij bent er. Ja, nog wel, maar ik ben hard op weg om niet onmisbaar, Ja. onnodig te maken. Nicky Linskus, wat doe jij precies? Ik ben bestuurssecretaris bij MIC en PW Groep. Oké. Ja, we gaan het over dit project hebben, de maatschappelijke diensttijd in Zuid-Limburg. Hè? Ik begreep dat niet veel jongeren of niet genoeg jongeren überhaupt weten dat dit er is. Ja, klopt. In Zuid-Limburg waren er nog maar weinig van dit soort trajecten. Ja. Dat was ook wat we signaleerden. Maar ja, jongeren hebben natuurlijk wel behoefte aan talentontwikkeling, moeten zich kunnen oriënteren. Dus wij waren een zogenaamde blinde vlek. Witte vlek. Ja, witte vlek, vlek. Geen Ja. blinde vlek en witte vlek. Maar laten we de jongeren even een beetje schetsen die hiervoor in aanmerking zouden komen, Nicky. Ja, eigenlijk is dat een hele brede doelgroep. Het Ja. zijn de jongeren in de leeftijd van 14 tot 27 jaar. Dat zijn echt de jongeren, de middelbare scholieren, jongeren in het voortgezet onderwijs. Ja. En dat kunnen jongeren zijn die dus gewoon naar school gaan. Jongeren die misschien vroegtijdig gestopt zijn met school. Maar ook jongeren die een uitkering ontvangen. Die moeten even een duwtje in de rug hebben, moet ik dat zo zien?
Ja, dat kan, maar dat hoeft niet per se. En er zijn natuurlijk ook jongeren die willen gewoon iets terug doen in de samenleving, in hun buurt. Maar er zijn ook jongeren die hebben even iets extra's nodig. Een ander perspectief, een andere omgeving. Jongeren die vastlopen op school, hè, dus die even uit die schoolse context worden gehaald en iets gaan doen in de praktijk. Iets wat mogelijk bij hun interesses ligt. Ja. En dat iets doen, dat gaat heel breed, Nicky. Ja, dat gaat inderdaad heel breed. Nou, uiteindelijk, zo'n maatschappelijk diensttijdtraject, dat richt zich op 3 doelen. Dus dat is die talentontwikkeling, wat Ankie al aangeeft. En daar wilden wij ook vooral op inzetten. Van jongeren die hebben nog een hele reis af te leggen natuurlijk. Ook tot het werkende leven, maar ook in een ontwikkeling als mens. En hoe leuk is het dan als je de mogelijkheid krijgt om erachter te komen van... ja, waar liggen nu mijn talenten? Waar ben ik goed in? Wat wil ik later ook gaan toepassen in mijn werk? Dus dat is een belangrijk doel. Een ander doel is ook dat ze elkaar leren ontmoeten. Dus zowel jongeren als ook jongeren en oudere mensen. En daarin ook van elkaar kunnen leren. En dat ze dus een bijdrage leveren eigenlijk aan de samenleving. Want met Jens werken jullie in Landgraaf Heerlen en Voerendalen. Hè? Klopt. Daarbij vond ik Voerendaal een beetje een vreemde eend in de bijt. Snap je wat ik bedoel als je het hebt over deze... Nou, laten we het problematiek noemen, dat is misschien een zwaar woord, maar... Ja, maar goed, ook in Voerendaal wonen natuurlijk jongeren die maatschappelijk actief willen zijn en die een klus willen oppakken. En het hoeft niet alleen maar vanuit een probleemgedachte te zijn. Het mogen ook gewoon jongeren zijn die willen laten zien wat ze in huis hebben en iets leuks gaan organiseren. We noemen dat een buurtboost bijvoorbeeld. En dan kun je als jongere voor de kleintjes in de buurt een voetbaltoernooi organiseren. Dat hoort ook bij MDT. Ja, dus je kan als jongere terecht bij, laat ik zeggen, maatschappelijke instanties. Maar ik hoorde net ook bij beide heren het woord bedrijven vallen. Hè? Ja. Als er nu mensen van bedrijven dit horen, wanneer komen zij in aanmerking? Misschien moeten we daar even wat dieper op ingaan. Wat vragen jullie van hen? Nou, we hebben daar een heel mooi kader voor ontwikkeld. Wat wij in ieder geval van bedrijven vragen is dat zij zich ten eerste openstellen voor jongeren. En dat kun je eigenlijk op 2 manieren doen. Een bedrijf kan zeggen, nou, we hebben eigenlijk bepaalde behoeften en we maken daar een opdracht van die een jongere bij ons kan vervullen. En dan kunnen zij dat vormgeven in ik noem het even een soort van vacaturetekst. En die komt dan op het platform te staan, wat wij dus ook gaan aanbieden vanuit het samenwerkingsverband. En dan kunnen jongeren daarop op reageren. Een andere mogelijkheid is dat een bedrijf zegt, nou ja, weet je, wij zijn een ontzettend interessant bedrijf voor jongeren. Er zijn heel veel mogelijkheden bij ons. Jongeren, hier hebben we stellen een contactpersoon aan. Jongeren kunnen contact met ons opnemen en we kijken gewoon samen wat de mogelijkheden zijn om zo'n MDT-traject in te vullen. Afhankelijk ook van wat de ambities en mogelijkheden van de jongeren zijn. Dus eigenlijk zijn de mogelijkheden heel breed. Hè. Je moet ook echt denken, de ene keer kan het zijn dat een jongere als het ware een adviesopdracht doet. Dus dat hij bijvoorbeeld gaat meedenken over thema's als duurzaamheid en hoe kan een bedrijf daar meer aandacht voor hebben richting de toekomst. Maar het kan ook een heel praktische invulling zijn en dat je bijvoorbeeld gaat meehelpen in een bepaalde sponsorwinkel of uitleenwinkel en daar je bijdrage als jongere leveren. Krijgen ze een vergoeding? Moeten de bedrijven die hier aan meedoen iets overmaken per maand? Nee, of zo? Dat krijgen ze vanuit het project krijgen ze een vergoeding en financiële tegemoetkoming. Daar is geld voor? Ja, daar is geld voor. Oké. En dan zijn we bezig met talent ontwikkelen. We hopen er dan achter te komen dat die jongeren daar even het licht ziet. Zo van, dat is de kant die ik uit moet. Hoe lang zijn ze bezig bij zo'n organisatie? Ja, dat verschilt. We hebben verschillende trajecten, maar een jongere is in ieder geval 80 uur met dat MDT-traject bezig. En dat bestaat enerzijds uit echt aan de slag op zijn werkplek, of in de buurt, of wat de richting dan ook is. Dat bestaat uit een stukje coaching. Jongeren krijgen ook een coach die hen begeleidt gedurende het proces en meeneemt en laat leren en laat ervaren. En dat is een coach die door jullie wordt aangeleverd? Ja. En die ervaring heeft om met jongeren te werken en die ook weet wat de uitdagingen soms zijn. En we ontwikkelen ook binnen deze aanpak een School of Life. En die School of Life, daarin stellen we eigenlijk al het aanbod van trainingen wat wij als aangesloten organisaties hebben, vrij toegankelijk voor de jongeren die meedoen aan zo'n MDT-traject. En dan moet je denken aan empowerment trainingen, sollicitatietrainingen,
Maar ook trainingen die een bedrijf zelf in zijn organisatie voor zijn medewerkers organiseert. Bijvoorbeeld time management. En we roepen eigenlijk bedrijven ook op om dat ook in die School of Life te positioneren. Zodat we voor onze jongeren een heel rijk aanbod hebben waar ze uit kunnen kiezen. Ja. En dan mogen ze vrij uitkiezen. Hoor ik die coach, hè? Is die er ook voor het betreffende bedrijf? Want ik kan me voorstellen dat dit voor veel organisaties ook een nieuwe manier is om iemand binnen te halen. Ja, kijk, die coach die biedt vooral die ontwikkelingsgerichte coaching voor de jongeren. Ja. Dus die is 1 op 1 wel gekoppeld aan de jongeren. Maar die heeft natuurlijk ook wel eens gesprekken met bijvoorbeeld de praktische begeleider vanuit het bedrijf en met de jongeren samen. Dus Ja. het bedrijf moet wel iemand bieden die in ieder geval het eerste aanspreekpunt vormt voor de jongeren. En die hem praktisch meeneemt in de ins en outs van het bedrijf. En de coach vanuit ons, zal ik maar zeggen, die zit echt meer op die talentontwikkeling en die ontwikkelingsgerichte coaching. Maar die kan daarin zeker natuurlijk ook sparren met de begeleider vanuit het bedrijf. Ja. Hoe komen jullie eigenlijk in contact met de jongeren waar het over gaat? Ja, op verschillende manieren. De jongeren kunnen zich straks zelf melden. Daar hoop je op natuurlijk. Ja, hè? daar hopen we op, maar we begrijpen ook wel dat dat een aanvliegroute nodig heeft. Dus we zijn nu vooral in gesprek met onderwijspartners waar jongeren natuurlijk gewoon aanwezig zijn. En we gaan nu starten met jongeren die toch wat moeite hebben op school en die even zo'n break nodig hebben. Daar gaan we aan de slag. En zo creëren we eigenlijk steeds meer volume en ook steeds meer bekendheid onder die groepen Ja, jongeren. want die jongeren die hebben dan, het gaat even niet zo lekker op school. Die school trekt dan in de regel aan de bel bij jullie. Mhm. En jullie halen die jongen eigenlijk van school voor een bepaalde periode waarna hij of zij weer kan instromen. Dat is het idee. Ja, dat klopt. Ja, en die periode, want je kan natuurlijk niet zomaar school in en uitwandelen als je zin hebt, of wel? Nee, maar die periode die is vastgesteld. Hè? Dus, en die coach die begeleidt het ook goed. En het is niet zo dat jongeren dan helemaal niet meer op school komen. Die verbinding met school is natuurlijk heel belangrijk. Ja. Dus het wordt een combi-traject dan, waarin school natuurlijk ook zijn rol houdt. Maar waar die leerling wel even op adem kan komen en andere inzichten kan krijgen in het MDT. Ja, Nicky, ligt er een uitdaging voor de betrokken organisaties? In de samenwerking, tot nu toe merk ik vooral dat het heel erg goed gaat. Dat we erg bereid zijn om hierin samen te werken. En de uitdaging, kijk, er zijn wel een aantal uitdagingen. Dat is enerzijds en we willen ook zelf natuurlijk MDT-plekken bieden. We zien genoeg mogelijkheden in de organisaties. Ja. Goed voorbeeld doet volgen, zou ik maar zeggen. Ja, tuurlijk. Ja. We moeten daar ook zelf een goed voorbeeld in geven, zeker. En natuurlijk ook de jongere werkers en schoolmaatschappelijk werkers die uiteindelijk voor een deel de coaching gaan doen. Dat is natuurlijk voor hen ook iets nieuws, dus dat zal zich moeten gaan ontwikkelen. En daarom zullen wij ook vooral erop insteken om klein te beginnen. Dus in de zomerperiode vanaf ongeveer na de meivakantie tot aan de zomervakantie, dat we een aantal jongeren gaan coachen op een MDT-traject. En na de zomerperiode starten met een grotere groep, zodat we eerst ervaring op kunnen doen. Want voor hen is het ook nieuw. En van de andere kant, het is nieuw, maar het is ook een verrijking van eigenlijk je huidige rol als jongerenwerker. Dan ben je ook al met jongeren in de wijk uiteraard bezig. En daar zou een MDT-traject ook heel mooi binnen kunnen passen. We horen net de doelgroep die geformuleerd is voor die eerste periode. Het is allemaal nieuw en spannend en zo. Hoe lang trekken jullie hiervoor uit om eens te zeggen van ja, dan gaan we bij elkaar zitten en daar misschien aan onszelf een rapportcijfer voor geven of zo? Evaluatiemoment. Nou, we hebben ieder kwartaal een evaluatiemoment, hè? Dus we zitten er wat dat betreft wel goed in, denk ik, om goed te kijken van loopt dit in de pas, kloppen de processen die we hebben bedacht. Ik denk dat we over een halfjaartje kunnen zeggen van, dan hebben we een behoorlijke groep jongeren begeleid en ook al wat trajecten afgerond van, hoe doen we het nu? Mm. En dat doen we natuurlijk ook samen met de jongeren. Het is niet dat we dat als samenwerkingspartners alleen gaan doen. We hebben in het voortraject in de ontwikkeling van deze aanpak ook jongeren betrokken bij het bedenken en het toetsen van zitten we op de goede weg. Ja. En dat willen we natuurlijk ook in die evaluatiemomenten doen. Ik voel de infrastructuur aan de kant van de jongeren heel erg. Ja, jullie hebben contact met die scholen en daar zijn allemaal gespecialiseerde mensen. Die bedrijven, moet je
daar een soort van vertegenwoordiger bijna naartoe gaan sturen om dit uit te leggen? Ja, zo kun je het wel een beetje zien. We hebben het eigenlijk nu zo ingericht dat in de 3 regio's, dus dan heb je regio Maastricht, Heerlen, Sittard-Geleen. Ja. Daar is 1 projectleider vanuit de 3 organisaties die zich hierop richt. En die onderhoudt dan zo meteen ook de contacten met de bedrijven. En we hebben bijvoorbeeld bij de totale subsidieaanvraag die wij in de zomer van 2021 ingediend hebben. Daar zat bijvoorbeeld ook de Limburgse Werkgeversvereniging, die heeft zich hier toen ook aan geconformeerd om in ieder geval ook de mogelijkheden van MDT bij de aangesloten werkgevers onder de aandacht te brengen. Ja, dat is een groot communicatiekanaal, zou je kunnen zeggen. Zij zeggen ook, ze kunnen natuurlijk in dat opzicht vanuit de Limburgse Werkgeversvereniging niks garanderen, maar ze kunnen het wel onder de aandacht brengen van bij de aangesloten werkgevers en dat gaan ze ook zeker doen. Ja. En zo blijf je een beetje met de plantenspuit benevelen, zeg maar, van alle kanten. Maar en bijvoorbeeld in de regio Sittard-Geleen heb je ook een platform van maatschappelijk verantwoorde organisaties. Ja. Ja, daar is ook de projectleider vanuit MIC-PW-groep in dit geval aan verbonden. En we gaan ervan uit dat dat natuurlijk ook een aangewezen plek is waar dat MDT-plekken geboden kunnen worden. Ja. Jullie creëren ook zelf plekken, hadden we het net over. Ja. Hè? Even concreet, wat kunnen die jongeren hier doen voor jullie organisaties? We hebben een aantal plekken binnen de kinderopvang. Ja. Dus denk dan mee bijvoorbeeld aan de opzet van activiteitenprogramma's in de zomervakantie bijvoorbeeld. Dat is een mogelijkheid. Maar ook in de wijken, dat ze zelf met ideeën komen voor dat het kan zijn van het opzetten van een wijkfeest bijvoorbeeld. Ja. Dus het is eigenlijk heel divers. Maar het kan ook net zo goed zijn hier bij de receptie van MIC en PW-groep dat daar ondersteuning komt en jongeren de handen uit de mouwen gaan steken. Een beetje aan de faciliterende kant. Er zijn gewoon heel veel mogelijkheden. Maar het begint dus met die jongeren praten en dan hebben we een vertrekpunt van dit zou iets voor jou kunnen zijn. Ja, dat gaat die MDT-coach met de jongeren verkennen en die gaat dan een match maken met het bedrijf. En ze moeten eigenlijk, denk ik, uiteindelijk een meter groter qua met name zelfbewustzijn, zelfvertrouwen naar buiten lopen. Ja, dat klopt. Spannend. Heel spannend. Een halfjaartje, dan hebben we resultaten. Komen jullie dan terug? Zeker, of de projectleiders of een combinatie met jonge werkers, schoolmaatschappelijk werkers. Dat zou natuurlijk ook hartstikke mooi zijn. Maar in ieder geval terug voor een podcast, dat zeker, ja. De schouders gaan er vrij massaal onder, dus we verwachten er een hoop van. Mag ik dat zeggen? Schrikken jullie niet van? Nee hoor. We hebben er zin in. Ja, dank jullie wel. Dankjewel. Dit was Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van MIC en PIW-groep. Reageren en jezelf aanmelden als gast? Dat kan. Je vindt een contactformulier in de show notes. Vergeet Kanskracht niet te volgen in je podcast-app. En als je daar toch bent, geef een recensie.